Hij heeft mij aangevallen. Ja. In mijn eigen huis. 3 auto's met sirene. Nou, het leek wel een overval. Mijn bril was in doormidden. Mijn bril stond ook zo. Ja. Vind ik het toch wel interessant om te vernemen wie nu de eerste klap heeft uitgedeeld. Ja, ja, en beslist u dan maar wie? Ja, hallo. Ja, dat weet u ook niet. Moet ik een muntje opgooien? Hallo, Frits. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Goedemorgen, Frits. Frits, ik wil me verder. Victor, waarom heb je geen bel? Ik heb geen bel omdat ik met rust gelaten wil worden over het algemeen. Hij heeft dus mijn afvoer van het regenwater, ja? Die pijp, die heeft hij gewoon dichtgelijmd. Wanneer is het echt misgegaan tussen u? Nou ja, pas geleden toen ik hier zat koffie te drinken op mijn drempel. Ja. Toen heeft hij me dus in elkaar geslagen. De foto's zijn zichtbaar. Ja. Meent u niet? Ja, dat meen ik wel. Moet je nou toch kijken? Nou, hij heeft mijn bril kapot geslagen. En op mijn gezicht. Het bloedde als, ik bloedde als, echt als een rund. Dat is de bril die hij doormidden geslagen heeft. Op mijn gezicht. Wie belt hier aan? Hey, goedemorgen. Victor, wat komt hier doen? Nou ja, ik kom met je kletsen over de ellende met de buurman. Oh, nou, dan kan je binnenkomen, want ik heb nogal iets op de kerfstok. Het heeft jaren gezeten, totdat hij op een gegeven moment dat pijpje verstopt. Want jij ziet ook wel, dat is geen regenwaterpijp. Maar het is een noodoplossing, ja. Dus dat hij de goot ging vernieuwen. Maar dat heb je niet gedaan. Maar waarom is dan dat stukje dakbedekking... Heb ik later op dat pijpje geplakt. Dat is zonder zijn meeweten gebeurd. Ik denk, dan heb je het ook niet nodig. Dus ik plak het dicht en dan verzuip je. Want zo is het. Oké, okay, maar dat is niet zo netjes. Nee, het is allemaal niet netjes dat hij mij beschuldigt dat ik zonder zijn meeweten dat gedaan heb. Want hij heeft gewoon nooit die dakgoot vernieuwd. Dat zit al jaren zo. Ik ben een putser natuurlijk. Dat is makkelijk zat. Appie, moet je... Dat zit je dwars, dat merk ik al gelijk. Ja, natuurlijk. Dat hij dat ook zegt. Ja. Ja. Kijk, ik heb dat toch niet voor niks. Heb jij, als ik bij jouw huisje en ik ga er met de boormachine, dan ga ik toch zeggen, wat ga je doen? Ja. He? Nou, dat is allemaal een auto, want hij was een lekkage af. Want de muur was helemaal nat van binnen. Ja. En toen ik dat gedaan heb, was er een lekkage over. Even rustig. Ja, even rustig. Ik heb 40 jaar suiker, 40 jaar heb ik suiker. Wat denk je wat het allemaal doet? Ja, nee, ik begrijp het, maar ik ben niet de vijand. Nee, sorry. Neem die kwalijk. Het probleem is, Appie, dat de buurman dus zegt dat zodra hij de deur achter zich dichttrekt, ja, dat jij aan zijn huis begint te rommelen. Hoe haal je het in je hoofd? Hoe denk je, ik heb een haak zonder zijn meeweten en de goot gemaakt. Hoe haal je dat vandaan? Ik heb hem geholpen en het zit hem tot hier. Wacht, doe maar even rustig, Appie. Doe maar, blijf even bij me. Godverdomme. Niet mij slaan nou, niet mij slaan, Ap. Kom. Ik ben bang als ik een boodschap ga doen, dat hij het gereedschap al klaar heeft om aan mijn huis te gaan werken. Hoe bedenk je het? Hoe? Ja, hoe bedenk je het, ja. Het is jaren rustig geweest, totdat het pijpje verstopt zat. En toen kwam Frits met een bezemstel. Helemaal niet. Hoe kom je erbij? Je staat weer te liegen. Nee, helemaal niet waar. Zoals want altijd. Hoeveel mensen hebben dat gezien? Ja, dan draai ik mijn hoofd om, want ik kan niet meer tegen die kop aan kijken. Nee, nou, lekker rustig toch? Kijk die tot de andere kant op. Dan hebben we natuurlijk ook nog de vechtpartij gehad, in mannen. Jullie zeggen allebei dat jullie zelf niet de eerste klap hebben uitgedeeld. Nee, natuurlijk niet. Ik bedoel, het altijd, maar ja, hij verzint het al met de plekken. Dus, ja. Wie heeft er nou als eerste geslagen? Hij. En ik zeg hij. Nou, het is zo. Ja, het zal en dat weet jij donders goed. Hij gaat bij de eerste klap. Wat ik het meest erg vind, dat Frits zelfs van zichzelf zegt, ik sta niet meer voor mezelf in. Dat zeg jij ook. Ja. Dus ik ben echt oprecht bang dat het binnenkort een keer nou ja, dan, echt misgaat. Dan is het zo. Ja, hij zegt dat hij bang voor me is. En nou, het zal wel. Ik bedoel, ik sta hier in de hele straat bekend als een engert. Dat je moet kijk uit over die kerel, want die kan je wel wat aan doen. Overigens wil ik daar u ook nog heel even op wijzen. Deze goot, ziet u daar die hap in zitten? Er zit allemaal scheur in. Ja, dus als die goot vol staat, gaat het hier ook achterlopen. Die goot is gaar. Ja, dus ik ben heel benieuwd als we hier nog water in laten lopen, wat er nou gaat gebeuren. Oh, we gaan even een proefje doen. Ik hoor het wel doorlopen nu. Ja, het loopt wel door. Kijk, oh, kijk, hier gaat het hier lekker. Hier gaat het overheen. Dit is het probleem. En dan krijg je binnen een natte muur. Ja, ook. Nou ja, wat ik heb gezien is dat hij een extra afvoerpijpje heeft gemaakt bij de goot voor. Nee, maar die heb er altijd al gezeten. Op een foto bekeken. 15 jaar gezeten, zonder lekkage. Maar daar wordt niks over gezegd. Ja, want uw eis is nu dat dat weggaat, hè? Ja, weg ermee.
Hij begon mij te meppen. Ja, ja, natuurlijk. Ook weer zo'n leugen. Dat is dus serieus zo. Maar op zichzelf vind ik het toch wel interessant om te vernemen wie nu de eerste klap heeft uitgedeeld. U zegt dat hij het was. Ja, nee, ja, ja, ja. En beslist u dan maar wie? Ja, hallo. Ja, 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 dat weet u ook niet. Moet ik een muntje opgooien? Nee, nee, helemaal niet. Maar ik bedoel, er is niemand bij geweest. En ik bedoel, ja, van mij en nee, van hem. Ik bedoel, dat blijft boven het bak liggen. En hij. Maar mijn bril was in het doormidden. Ja, ja, de kaart ervan. Ja. Mijn bril stond ook zo. Ja. Pas op, pas op. Ja, makkelijk zo. Ik hoor hem niet, hoor. Blijf van mijn bril af. Hij heeft mij aangevallen. Ja. In mijn eigen huis. Ja. En dat is nogal wat. Ja. En ik ben naar de politie geweest en die ja, heeft die het allemaal genoteerd. Drie auto's voor de deur om mij in de boeien te slaan. Is dat zo? De drie auto's met sirene. Nou, het leek wel een overval. Heb ik daar een hele dag voor lul in de politiebureau gezeten. Uitspraak in de zaak van Frits tegen Appie. Afbraak of verwijdering is dan in redelijkheid ook niet aan de orde. Wel moet Frits daar binnen 3 maanden een eigen regenpijp maken en de huidige noodafvoer verwijderen. En dan, als slotakkoord, misschien wel het allerbelangrijkste, die vechtpartij. Achteraf is niet meer precies vast te stellen of Frits ook heeft geslagen, of als eerste heeft geslagen, of helemaal niet. Er zijn geen getuigen, althans, die hebben zich niet gemeld. Zodat overblijft dat wel bewezen is dat Frits door Appie is geslagen. En dat betekent dat Frits inderdaad recht heeft op smartengeld. Rekening houdend met het feit dat Appie al een dag heeft vastgezeten op het politiebureau en zich waarschijnlijk ook nog strafrechtelijk moet verantwoorden, zal ik dat smartengeld naar redelijkheid en billijkheid vaststellen op €250. Die moet u dus aan Frits betalen. Dat is mijn beslissing in deze zaak. De zaak is afgedaan. Dank u wel.